Met quero que o projeto aqui, nós está hit two birds with one stone. Nós não bana, nós doen het trabalho no hobby não. E também nós não bana, nós restaurar um monumento. Nós construímos os monumentos que são muito importantes, então a oportunidade para o direito monumento, também é grande, especialmente com os jovens e assim nós jovens também começam a restaurar, mas conhecimento e carinho para os monumentos. Het is de afgelopen, nou, driekwart eeuw is het ook niet betreedbaar geweest, omdat de Shell-raffinaderij hier een bunkerhaven had. En dat was afgesloten vanaf het begin van het strand, zeg maar. En je kon hier dus niet zomaar naartoe. Daardoor was het fort redelijk beschermd ook. Er is nauwelijks aan gesloopt en dingen weggejat en dergelijke. Wat er weg is, zoals een poort, is gewoon verrot. Dus wat ik zei, het authentieke is nog uitermate bijzonder. Het fort zelf, dat is in redelijke goede staat, maar er moet heel veel toch aan gebeuren. Het is een massief blok, dus er kan weinig verzakken en wegrotten. Maar er zijn aardig wat dingen die gedaan moeten worden. We hebben een hele lijst die we zo'n 5 jaar geleden gemaakt hebben van dingen die er moeten gebeuren aan het fort. Er zijn een aantal urgente zaken. Zijn er de afgelopen 2 jaar door de overheid, op kosten van de overheid, aan hersteld. Maar er is nog genoeg te doen op het fort of aan het fort en op de gebieden daaromheen. Want waar we eigenlijk naartoe willen, is dat voor dit hele plateau waar dat fort op ligt, dat een toeristische attractie wordt en ook voor de lokale bevolking een educatief element. Want omdat er zoveel geschiedenis is hier op dit plateau, is het ook een live geschiedenisles, om het zo maar te zeggen.